Als ware artiesten worden de zowat 24 leden van jeugdkorps de Notenkrakers XXL ontvangen op de 4 locaties van haar tour het Oranje Weekend. Fanfares, braasbands en harmonieorkesten uit Tjitjerkstradiel en Smellingelaan hadden Oranje Tier de krachten bondelen om de jeugd warm te maken van muziek. En dat liek het, met safvolle animo, aardig slagen. Fjouwer keer had de band oefenen voor een muziektour bij 4 Warpendel op 1 dag. Maar als afsluiter een concert in een grootvolle en sfeervolle skipperseel in Oudegeer. En dat rekkert dirigent Johan Posma. Iedereen had zich echt ontzettend inzetten. En als ik dan zie aan het einde van de rit hoe iedereen nog de laatste optreden echt uitperst, maar echt dank aan het publiek hier in de zaal, dat was echt geweldig. Dus zat ik het viel, Sanone waar ik ook echt emotioneel van. Ik vond geweldig om te zien hoe die band zo allemachtig hun best doen. Om hier zat de muziek te maken met z'n allen. Het concert is correct Aran. Wat vond je ervan? Ja, ik vond het wel leuk. Ja, ik vond het best wel vermoeiend. Wat is er zo vermoeiend aan? Nou, er was steeds in de bus en weer uit de bus en standaard opzetten, beugel pakken, weer inpakken, blazen. Dus het is wel vermoeiend. Wat is er zo leuke muziek meidje? Nou, het is gezellig en de orkest mooie geloen, mijn meidje en leuke vestjes. Het jeugdkorps gaat sowieso terug naar de simmer. Maar nevens de organiserende vereniging Apollo Vooruit is het net altijd makkelijk om band te mobiliseren van muziek. De digitale wereld is natuurlijk op dit moment wel heel erg aantrekkelijk voor de band. Maar dus juist dat band het mij elkaar doen, het hier we zelf destijds, ik mijn jeugdkorps, als een protte band bij elkaar zet, dan juist toch dat band elkaar stimuleren en dat het dan iets heel leuks ontstaat. En dat is nou ik ontstond. En dan is het alleen maar mooi dat er zo volle band bij komen. En mogelijk komen daarna die vakantie nog weer een aantal bij. Nou, ik wil wel terug, want het klinkt wel heel mooi met zo'n volle band. En dan had ik verschillende melodieën. Wat vindt Anne Rutte ervan? Ja, eigenlijk wel een beetje hetzelfde. Maar ik vind het wel leuk dat ze dan Sisma Orenband ontmoest. Best mij dat ik ben vrienden met je kerst, Sisma. Marines, doe eens zeker plezier in het concert, want ik ga gewoon terug. Ja. Wat vond je ervan, het concert? Ja, wel leuk en gezellig met iedereen. Ja. Wat maakt het zo leuk? Nou, doe best met iedereen in de bus, een beetje rondtoeren, een beetje ouwe horen. Ja, wel leuk. Youth hebben bewezen dat muziek ik voor band op jonge leeftijd een machtig idee is, een machtig concept is om mij ook te genieten en om te leren en om te groeien.